In Hitsum zeggen ze, het is altijd mooi waar. Want bij min waar stiet er genoeg wien voor de dwarpsmoenen. In 1994 gaat Hitsum een eigen wienmoenen krijgen. En dat gaat door de jaren heen aardig wat energie en ik zinten op smieten. In het begin waren er altijd zo misschien dat er een 20.000, 30.000 per jaar aan oor hadden kunnen. Maar we zitten op het heden op een €40.000 wat we per jaar onder molen verdienen. Maar de opbrengsten van de moenen wil de vereniging Hitsum nog dwarsemer maatje. Daarom is er een zonnepaneelactie betocht. Dwarpsbewoners kunnen ze maar 30% korting op het dak zetten. In het dwarpshuis krijgt zelfs 24 panelen vergees. Een investering van €12.000. Deputaire Konst pleegt van de Moon het eerste zonnepaneel. Het levert ons jaarlijks heel wat geld op deze manier. En het streven van de windmolenvereniging is dat wij op een lange duur energie-neutraal gaan werken. Dus dat zou betekenen dat wij behoorlijk in energiekosten naar beneden gaan. Maar hoewel het altijd mooi waar is in Hitsum, hing je er toch tjustere wolkenboppen de dwarpsmoenen. Want daarom hier krijgt de vereniging er geen subsidie meer voor. En wordt er zowat geen winst meer maken. Boven dat wil de provincie de verrommeling van het landschap aanpakken. En dat betekent ook het afbreken van alleenstaande wiemoen, zoals die van Hitsum. Dus wat nou? En mijn advies zou wezen, deze moenen eerst nog broeken, zolang het het kan. Maar op een gegeven moment gewoon economisch op en uitlopen wat levert u nou het meeste rendement op. En dan deze moenen op gaan letten in een groter wienpark. Mijn ideaalbeeld is een peerparken in Friesland op windrijke locaties waarin de dwarpsmolens participeren kunnen. Liefst voor alle dwarpen in die regio waar dat komt, zodat het yield wat eruit verdiend wordt, stroomt naar de gemeenschap eromheen. En hoe dichter je bij bent, hoe meer yield dat eruit stroomt naar de gemeenschap eromheen. En hoe verder je al bent, ja, heb ik wat minder profijt ervan.